Gisteravond werd de 19-jarige Jahir Everts doodgeschoten. Dat gebeurde in de Kaya Neblina in de wijk Serupapaya. In de straat was een ruzie aan de gang tussen buurtbewoners over vuurwerk. Daarbij zouden broers van Jahir betrokken zijn geweest. Volgens het eerste onderzoek had Jahir niks met de ruzie te maken. Hij kwam net op het verkeerde moment aanfietsen en werd geraakt door een rondvliegende kogel. Het is de tweede moord van 2020. Deskundigen zullen vandaag proberen een handgranaat te gaan ontmantelen. Die handgranaat is afgelopen weekend aangetroffen bij een huis in de wijk Domi Abau. Daar werd een huis dit weekend beschoten en daar werd dus ook een handgranaat achtergelaten. Eerder werd gemeld dat er experts uit het buitenland moeten komen om naar de handgranaat te kijken. De stichting accountantsbureau SOAB heeft een rechtszaak verloren die het had aangespannen tegen de Girobank. SOAB eiste dat Girobank 2 miljoen gulden zou overmaken die de stichting had willen storten van de Girobank op een rekening van MCB. Volgens de rechter kan de bank echter niet worden gedwongen dat te doen. Zoals bekend staat de Girobank al enkele jaren onder toezicht van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Statenlid Gilmar Pik-Pisas wil van zijn Nederlandse collega's weten wat ze vinden van de deal die Curaçao heeft gesloten met de Clash Group over de raffinaderij. Pisas zegt dat in het kader van het interparlementair koninkrijksoverleg dat vandaag is begonnen. Volgens Pisas is het vreemd dat de Nederlandse volksvertegenwoordigers hun mond hierover houden, omdat ze normaal gesproken wel over heel veel Curaçaose aangelegenheden een mening hebben, aldus Pisas. Bewoners van Sint Maarten kunnen deze week weer naar de stembus. Op 9 januari zijn er vervroegde parlementsverkiezingen. In het kader daarvan heeft het Openbaar Ministerie op Sint Maarten iedereen gewaarschuwd dat het verboden is om stemmen te kopen of te verkopen. In het verleden was er op Sint Maarten meerdere keren sprake van, zo stelt het Openbaar Ministerie. Goed nieuws over Fuikdag. Afgelopen zondag vond dit grote evenement weer plaats. Het vel dat achter is gebleven is dit jaar minder dan voorgaande jaren. Dat heeft Josette Kolker-Boomgaard tegen de Extra gezegd. Ze is een van de leidsters van een groep vrijwilligers die maandag al direct aan het schoonmaken zijn geslagen. En ze zegt dat het daadwerkelijk te zien is dat mensen bewuster omgaan met het weggooien van afval. 14 Curaçaoënaars zijn naar Nederland gevlogen om een korte opleiding te volgen om zich te kwalificeren als ambassadeur van Corendon. De 14 Curaçaoënaars zijn werkzaam bij Corendon Mangrove Beach Resort en het bedrijf wil investeren in de ambassadeurs uit Curaçao.